Dit is Corrie Nagel, een van de 90 garnalenvissers op de Waadzee. Zijn toekomst is onwis. Natuurbeschermers en vissers binnen met elkaar in de slag om de Waadzee. Er wordt onderzoek gedaan om de argumenten van beide partijen te onderbouwen. Maar ondertussen worden er al gebieden sletten voor de visserij. En de grote vraag is, blijft het daarbij? Staat het al op 11, Jan? Ja, ik sta nu op 11. Ja. Kunnen we beginnen of bij ons staat gewoon wachten? Een stukje oorslagen of zo. Oh, ik ben er bijna, ja. Ja, ik ook. Ja. Oh ja, ik was hier achter ons aan. Het is net zo moeilijk, alleen het is een bepaald stekje. Hè? Wat ik nou doe, dat is een voorsectie en een achtersectie van een garnalennet aan zetten. En de voorste sectie die is een beetje wijder, is een beetje wijdmaziger. En achterin daar is er een beetje wat nauwer. En dat brengen we dan, die verschillende maten brengen we dan aan bij een reetouwtje. Dan weten we wat de verschil in mazen is, zeg maar. Ja, een prettig werk. Maar ja, we lezen 3 maanden stil in hier. Van heel december tot heel maart. En dan had ik dus heel tijd gedaan om dat spul weer te repareren. Of nee te maken in dit geval. Vis eigenlijk al vanaf mijn 18e, eerst op Noordzee, boomkoolkotters. Vis op zich is een mooi vak. Je bent bezig in de natuur. De manier zoals ik vis, heb ik nog redelijk veel vrije tijd. Dus ik heb nog een normaal weekend. Ik zeg wel, zo wil ik wel 100 worden. De Waadzee is Natura 2000 gebied. Hier gelden nieuwe regels. Vissers moeten een ontheffing van de natuurbeschermingswet hebben. Dat had te krijgen met een pakket van afspraken tussen natuurorganisaties, vissersbonden en de overheid. Dit zogenaamde viswatakkoord is nog altijd net rond. Visserij is een heel mooi vak. En er zit zeker toekomst in. Daar is ook helemaal niks mis met. Maar ze moet je wel laten vissen. Want als ze alle sluitingen en alles op slot doen en je mag er nergens meer komen, ja, dan stopt het gewoon. Drie uur peilden we de temperatuur al van vissers en natuurbeschermers. Zo wil maar hoe bijvangt wat wij hier boven water hebben. Dat klinkt leer ons en dat hij nou zelf zien. En wat in die bakleiders hier en daar een krabben, wat daarbij vangt is misschien maar en een blinkje. Maar voor de rest is het puur schijn kanaal wat we boven water hebben met die 7 netten. Dus dat is onzin. En dat is hetgene wat het meest op hammer eigenlijk bij de natuurorganisaties. Het al maar hoe die bijvangst en de bodemberoering natuurlijk. Daar had men het al over. Nou ja, wij rollen met rollen door de groen en ik zou net weten wat wij de 400 meter vernielen. Op vlakken zo'n bodem net, zeg maar zeggen. Dus dat is een beetje. Dus ik vet onzin eigenlijk. Dat, ja, wat ze naar verder willen, dat weet ik eigenlijk net, hè. Maar mijn droom is dat de vissers van vandaag de natuurbeschermers zijn van morgen. Het is eigenlijk absurd dat vissers en natuurbeschermers tegenover elkaar staan. We zijn allebei afhankelijk van het gezonde natuur in dit gebied. En ik hoop dat we in de komende jaren daarin kunnen werken, dat we daarin samen kunnen gaan optrekken. Hoe zit het met die dream? Nou, de eerste stap is gezet. Ik
Kijk, we zijn nu in ieder geval met de vissers- en natuurorganisaties samen bezig met een plan van aanpak. Hoe je denkt hoe je de komende jaren verder gaat. En dat is nu op hoofdlijnen vastgesteld. Dus nou, dan ben je, dat is een eerste stap die nodig is, want je moet elkaar begrijpen, je moet elkaar praten. En dus daar is dit wel voor nodig. Dus ja, we zijn op weg. Ik zie het iets anders. De natuurbeschermers van gisteren, dat zijn de vissers van vandaag. Want wij worden gewoon een beetje vervreemd van de natuurbeschermers. Niet van de natuur, maar van de natuurbeschermers. Wat ze iedere keer weer bedenken en verzinnen. Toen we begonnen beschermen, toen hebben ze uitgerekend dat de plek was tussen de 5.000 en de 7.200 op de internationale Waddenzee. We praten nu over 40.000. Die dingen eten per dag meer dan 5 kilo vis op, hè? Dat is 200 ton per dag. 365 dagen per jaar. En dan zitten ze te zeuren over die 2 emmers vis die wij vangen, die wel levend overboord gaat. En dan moet je niet zeggen, er moeten een paar vissermannen uit. Want dat slaat weer echt helemaal nergens op. En zo raken wij steeds verder vervreemd van de natuurbeschermers. De garnalenvissers litten van Harenjera. Ze vieren actie in het noorden en in Den Haag. Die lobby naar Den Haag is gewoon van u gewoon zo slecht dat we dat gewoon net, die boodschap gewoon net goed opbrengen kunnen. En dat is een heel heikel punt. En daarom, want wij zijn een heel makkelijk prooi voor NGO's en voor waar ik maar om, maar die visserman oorlog de schuld van die aan. Ze moesten zien hoe het op het water met tak hier. Dat is een prachtige mooie tak voor visserij. Ja, echt duurzaam. Vissers en de milieubeweging verschillen van mening. Om aan te tonen hoe het zit met die dwarsemers, moeten er bewijzen komen. En daarom wordt er onderzoek gedaan. Voor de garnalenvisserij in de Waddenzee doen we op het moment onderzoek in het Molenrakgebied, vlakbij Harlingen. Waarbij we dan beschikking hebben over 2 gebieden die gesloten zijn nu voor de garnalenvisserij. En binnen die gebieden hebben we eerst bekeken wat er in de bodem zit, aan bodemleven, bodemfauna heet dat. Daarna hebben we bevist met een gangbaar garnalentuig, dus met een klossenpees die over de bodem gaat. En daarna doen we nog een meting aan de bodemfauna om te onderzoeken of er een verschil in zit tussen die meting voor en na. Om te kijken wat het effect is van zo'n passage door het garnalentuig. Dit is één proefvak wat afgevist wordt. Dit is een ander proefvak wat afgevist wordt. En dan wordt de volgende week maandag, we zijn dus nu woensdag, en dan wordt de volgende week maandag met een ISIC 42. Dat is een onderzoeksschip, van Imaris ook. En dan wordt er gewoon 10 centimeter van de bodem afgehaald met een bodemschaaf over een breedte van 10 of 15 centimeter. En dan wordt eigenlijk alles wat er dan in zit, wordt bekeken. Nou, dat hebben ze vorige week dus ook gedaan. Dan ga je het vergelijk gewoon zien. Corrie, dat is aan dit onderzoek mee. Waarom eigenlijk? Om eigenlijk aan te tonen dat de impact die ons toebedeeld wordt op het ecosysteem en op de zeebodem dus wel meevalt. Dat het niet zo desastreus is zoals er altijd beweerd wordt. Ja, maar dat moet nog blikken. Ja, maar ik ben overtuigd van ons gelijk. Net zoals een ander overtuigd is van zijn gelijk. Maar, ik bedoel, wij zien wat wij vangen. En als we echt zo diep door de grond zouden gaan, dan zouden we ook zand vangen en schelpen en andere dingen. Dat zit er niet in. Dit zijn de netten waar we mee visje. Je ziet dat het een tuig is, een stalen tuig. En die houdt dat net dus van de bodem en uitendoor. Want anders dan zullen het helemaal dicht loeken en dan zullen we er dus niks aan hebben. En dit loeken we dus zo dus over bodem heen. En die klossen die je dus ziet,
Die rol je dus door de groen en die wekken de garnalen eigenlijk op, omheen. En dan zit er verderop, als je dat zien kent, dat zwarte. Dat is wij nemen dat een zeefnet. En dat is 4 centimeter grut. Dus het houdt gewoon eigenlijk in alles wat lietser is als 4 centimeter. Dat krijgen wij in het net. En alles wat grutter is als 4 centimeter, dat giet er weer uit. Dus het is eigenlijk al een filter onder water. Dat is een ontwikkeling. Ik denk dat we daar wel al... Ja, ik denk wel 25 jaar al mee visje. Dus voordat de overheidsmaatregelen kwamen, zijn wij dus al aan het innoveren van hoe kunnen we die vis kwijt worden. Als je ziet hoe we vroeger visten, alles werd aan dek neergegooid met een schep over een schutzeefje. En alles werd op een hand gezeefd. 100% wat er gevangen werd, dat kwam dus aan boord. Of 100% wat voor het net kwam, dat kwam aan boord. En het ging ook dood door de manier van verwerken. Nu hebben we al een zeeflap. Als we uitgaan dat die zeeflap minimaal 50% van wat wij aan bijvangst hebben gewoon eruit zeeft, dan hou je dus nog maar 50% over. We hebben een goede spoelsorteermachine. Het is echt waar, 80-90% van wat er in die spoelsorteermachine komt, gaat levend weer overboord. Dus we hebben die duurzaamheidsslag zonder druk van de overheid en zonder druk van NGO's, hebben wij die in het verleden al gemaakt. En dat is onze fout geweest. Wat hadden wij nu gevist wat we 100 jaar terug visten, en we zouden nu in 4 weken doen wat we de afgelopen 100 jaar hebben gedaan, dan zouden we gelijk uitgeroepen worden tot de meest milieuvriendelijke en duurzaamste visserij op aarde. Maar ja, wij waren te vooruitstrevend, om het zo maar te zeggen. Voor het onderzoek moeten de zeefnetten likwijls dicht. Alle vangst, grut en liets, komt nauw aan boord en wordt verslijn. De vissen gaan we dus meten en de bentos gaan wij in feite tellen. Wat zijn bentos? Bentos zijn zeesterkrabbetjes, schelpjes. ...37, 40, 35, 51, 58, 34, 37, 40, 30. Voor skol, tong en kabeljauw hield een vangstquotum, want de populatie wordt bedriegen door oerbefisking. Maar opvallend genoeg hield dit net voor de garnaal. De reguliere manier om dit soort dingen in kaart te brengen is met een bestandsschatting. Dat kun je doen met soorten, zoals heel veel vissoorten, waarbij er een hele goede mogelijkheid is om de populatie in kaart te krijgen. Van hoe groot is die populatie? Nou, voor garnaal kunnen we dat eigenlijk niet, omdat de garnaal maar 2 jaar oud wordt. We hebben verder heel weinig aanwijzingen dat je garnaal makkelijk zou kunnen overbevissen. Dat wil niet zeggen dat het niet zou kunnen. Alleen er zijn op het moment weinig aanwijzingen voor. Het is een diertje wat zich 6, 7, 8 keer per jaar reproduceert. En dat roei jij niet uit. Of je moet vergif gaan strooien, maar normaal gesproken met vissen roei je dat niet uit. En hoeveel skeer veroorzaakt dat nou op een boeien? We hebben wel eens maar heegwater over een bank, een zandbank visken. En dan zijn we nog wel eens weer zien, maar leegwater, wat er dan van te zien is. Nou, je kon zien dat deze ding dus een baantje maken, maar het orentij, dus 2 tijden na tijd, weer alles weer voort. Je hebt niks van te zien, dus eigenlijk je kan helemaal niet praten van schade qua bodemberoering. Het is eigenlijk te verwaarlozen. Ja. Maar alles wat van verbetering vatbaar is, daar willen we heel graag aan meewerken. En dus wil ik wil je wel zelf.
24 kotters broeken inmiddels een tuig met chillen eraan. Moet ze maar omheen? Johan Seepma voelde maar zijn broer de zeewing uit. Te jaren met een bedrijf in Urk brachten ze hem in productie. Nou, de truc is eigenlijk dat in plaats van dat normaal hoe de bodem, mijn slof hoe de bodem is, dan rieden we nou hoe de bodem. En om het visstuur naar de bodem te krijgen, gebruiken we een vleugel. En die vleugel is eigenlijk een uitvergrutting van de vleugel van een Formule 1-auto. Dus dat betekent, probeer die downforce te krijgen. Dus van onder is er bal en van boven is er dan hal. Nou, en dat is gewoon stadig, dat is naar beneden. En dat we gebruiken eigenlijk de waterstromings om het visstuur naar beneden te brengen. Dat is gewoon, ja, nevens een traditioneel tuur, kan het tuur gewoon vol lichter. Nou, dat scheelt in een aardige brandstof. Duurzaam is net altijd vat iets met de natuur. Dat had ik iets met materiaal te maken. En tenminste, zoals Jutta Viskerman dat je nog. Dus het is net vanwege de bodemberoering? Nou, toen in 2009 weer het helemaal net, dat we daarmee begonnen, weer het helemaal net onder de natuur. 2000, daar hebben we net eerst bestilstaan. En vangt het nou ook meer garnalen? Nee, het vangt net meer garnalen. Nee, het is gewoon, het is gewoon lieke vol garnalen vangen met minder energie. Dat is eigenlijk de bedoeling. Laten we ze nou zakken. De nieuwste ontwikkeling in de visserij is het elektrisch visje met de puls. Corrie Nagel visk het met zijn pulstuig. Hij kreeg subsidie en een vergunning voor het experiment. Want de techniek is nog in ontwikkeling en roept flink wat controverse op. Stroom in het water. Ja, werkt perfect. Maar dat heeft iets heel zinstriedigs. Klopt. Het idee van een föhn in een badkuip. Ja, klopt. Het is gewoon simpel zat, het is gewoon kortsluiting. En daardoor is de duur van de stroom, de tijdsduur is gewoon beperkt. Die stroom die prikkelt de kanaal. De kanaal die ligt op de grond. En dan komen wij er voorbij met ons pultje en dan trekt hij samen. Dus dan schiet hij omhoog. En dat doet hij. Het is hetzelfde als jij aan de schrikdraad gaat staan. Dan, als je het vastpakt, zodra die klap komt, laat je ook los. Nou, zo is dit idee ook. Het is een prikkelende puls. Dus het is niet zo dat hij verkrampt. Want als het kanaal zou verkrampen, dan gaat hij op de grond liggen en dan vang je hem gewoon niet. Maar het is niet gevaarlijk. Want, wij hebben er al bij gezwommen. Je voelt wel een beetje tikken en zo, maar het is voor ons in ieder geval niet gevaarlijk. Het hart van het tuig zit in deze luchtstalen kast. Daar wordt de puls opgewekt. Dan heb je hier draden, deze zwarte. Ik zal ze even verder omhoog doen nu. Tussen deze twee draden, hier staat een pulsje tussenin, een stroompje. Het begint aan één kant van het tuig en dan loopt het zo van veld iedere keer naar de andere kant. En dus de kanaal die krijgt maar maximaal 2 pulsjes, want dan zijn we er al voorbij. En nou ja, het vermogen wat hierop staat, als er 1 puls onschadelijk is, dan is het deze wel. Het vist veel schoner, veel makkelijker. Je vangt, vooral overdag vang je wat meer garnalen. En die hebben minder bodemvuil en ook veel minder bijvangst. Vooral de platvissen scheelt het enorm. Ja, nou ja, maar... Je ziet wel, het springt en doet allemaal, het leeft nog. Zie je wat er op het eind uitkomt? De krabben. Nou, die vinden het ook leuk, je loopt ook nog. Ja, alles leeft nog. In april protesteerde een groep kanalenvissers tegen het visje maar de puls. Ze hijsten al jaren zwarte vlaggen. Zei ik, Johan Seepma. Ik denk dat die techniek, dat is er best wel wat mee kist. Alleen nog, het moet goed beheerd worden. En er is nou totaal geen wet en regelgeving voor. Er is geen beheerplan en ik ga zelfs Imaris en ILVO om advies vragen. Ten eerste staat ILVO nog langer op schalen. Eerst volle met onderzoek.
En Imades zei van, nou, dat zou misschien best wel kennen. Alleen dan moet er wel een beheerplan wezen van net meer dan zoveel kilo per week. Want als iedereen ongelimiteerd zijn gang is, en dan zou al je 30% meer vangen, nou, dan zou een ramp wezen. De ecologische effecten van het elektrisch vissen, daar is eigenlijk vrij weinig over bekend. Daar zal ook meer onderzoek naar gedaan worden. Maar de bezwaren zijn ingegeven door het feit dat je er meer garnalen mee kan vangen. En ik ben maar een simpele visserman, maar ik zeg als je minder garnalen aan wilt voeren, moet je gewoonweg korter gaan vissen. Dus in plaats van 5 dagen kan je ook 4 dagen vissen. Maar ja, dat is onbespreekbaar bij iedereen. Jan de Vries docht ook mee aan het onderzoek naar de boeien-impact. Hij visket met een traditioneel tuig met lietse tjellen eraan. Waar je dat nou toch, Jan? Dat ik ooit nog als onderzoeker werd doen? Nee, ik zelf net in ieder geval, nee. Nee, dat is zo. Ben er ook wel collega's die zeggen van best maal dat is dat dorst? Nee, daar ga ik eigenlijk nog niet in van jet, nee. Want ik weet wel, het is in allerbelang voor ons allen, ja. Dus wat dat betreft, dan lukt ook net dat er iemand is die erop zien is dat ik dat doe, nee. We hopen alle ja, dat we nog, nou ja, als beheerst door de bus komen, laat ik het zo zeggen. Mijn traditionele vistuur. Nou, weet ik nog niet. Ze zijn druk aan het tellen hier, hoor. Ja, maar wat vangt er meer, Jan? Ja, een halen, dat is een paar hele klein. Ja, hier wat een beetje blikrossen zit erbij. Een paar zeenhaaltjes. Ja, een paar krabbetjes. En hij is daar wel een beetje af. De Belgen van het ILVO en het Nederlandse Imades arbeiden ze met elkaar op in het onderzoek. Zo kunnen ze het effect van het traditionele tuig op het dienen en dat van de puls op het orenskip met elkaar vergelijken. Niet een realistisch beeld is voor een garnalenvisser wat de normale vangst is. Als wij zullen normaal zullen vissen en normaal zouden vangen, dan gaan we gewoon weg. Want hier werk je er ook nooit met verdienen. Hier blijf je normaal niet vissen. Om wetenschappelijke conclusies te kunnen, heb je nou een keer meetbare, vaste gegevens nodig. Dus moeten de man hier in 2 verstelde vakken intensief visken. Met deze rispingen als gevolg. In 2012 begon het onderzoek naar de gevolgen van de garnalenvisserij van start. In opdracht van Economische Zaken en het productschap Vis. Toen hebben wij in 50 gebieden langs de Noordzee-kustzone in de Delta en in de Waddenzee een vergelijkend experiment gedaan. Waarbij we een bevist plot met een niet bevist plot vergeleken hebben. Het probleem daarbij was dat er bijna al die gebieden tussen de meting vooraf en achteraf verstoring is geweest in beide vakken. Dus zowel in het beviste als in het onbeviste vak. En dat kwam gewoon omdat die handhaving niet goed geregeld was. Een paar viskers versteurden de onderzoeken van Imades. Dwars troch de proefvakken hinnen te visken. Nog bovenop zeg maar, alle natuurlijke dynamiek, natuurlijke variatie waar je ook mee te maken hebt als onderzoeken. Waardoor je van tevoren al heel goed moet gaan uitrekenen van goed, hoeveel waarneming moet ik doen om straks een statistisch verantwoorde uitspraak te kunnen doen. En als je dan ook nog dit soort verstoring er doorheen krijgt, dan kan je eigenlijk niks meer zeggen. 6, 7, 8. Ja, daarbij komt dat we natuurlijk alleen naar dit hele korte aspect hebben gekeken en bijvoorbeeld niks over lange termijn ontwikkelingen hebben onderzocht. Dus het zou nog best wel eens een lange, slepende kwestie kunnen worden? Dat zou me niet verbazen, gezien de historie. Zou dat zomaar kunnen, ja. Maar het is 4 vertoven. De viskers visken al een jaar zonder natuurbeschermingsvergunning. En het viswatconvenant is nog altijd net roem. De bedoeling is om voor het eind van het jaar te tekenen. Stel nou dat het akkoord er net komt, dat het viswat toch net tekenen wordt. Ja, ja, ik heb geen idee. Dat zou echt nogal dramatisch zijn, denk ik, van al die tijd die je erin hebt gestopt. Om gewoon vanuit de praktijk wel tot iets te komen. Je zegt van, nou, daar kunnen we wat mee.
Als je dat dan weer overboord gooit en weer 10 jaar teruggaat, ja, ik hoop echt van niet. Het zou echt heel zonde zijn. Wij zijn de enige partij die nooit van tafel af mag lopen. Want dan liggen we erop, wordt er gewoon in ons gesneden. En we moeten altijd maar weer aan tafel gaan en maar hopen dat de schade beperkt is. Punt van grote strijd in het viswat binnen de slettengebieden voor de visserij. Ja, waar het op neerkomt is dat in deze afspraak is gezegd van een paar gebieden worden gewoon gesloten waar gewoon heel lang niet meer kan worden gevist. En dat zijn dus gebieden waar je dan ook al op lange termijn gaat kijken van zie je inderdaad dat dat effect heeft. Maar dat betekent ook dat je minder visgrond hebt. Dus ik vind het niet meer dan logisch dat er dan ook een paar vergunningen worden opgekocht zodat je niet de visserijdruk toeneemt. Want de bedoeling is natuurlijk dat de visserijdruk afneemt. Ik bedoel, dat is het hele doel van dit hele gebeuren. Saneren, ja. Het is van mensen die er dan uit willen, of die het 65 zijn, of geen opvolger hebben, zou het mooi zijn. Want het is heel moeilijk om die bedrijven te verkeeren in deze sector. Vooral door de banken is het moeilijk door. Dat zou het mooi verwerken. Maar als je naar de huidige vismethodes, hebben we no visje al jaar en qua visserijdruk, dan denk ik niet dat het nodig is. Dus de markt kent het wel aan. En als je naar een heel grote kanaal komt, dan hebben we toch altijd een probleem. Maar die peerskip niet minder bent. Maar stel dat wij pulsfishing gaan, dan krijgen we een heel overhaal. Dan krijgen we elke schip 30 of 40% meer aanvoeren. Ja, dan moet er wel saneerd worden. Dat kan de markt niet doen. Dat is absoluut... nee, dat kan niet. Dan moet er echt saneerd worden. Dan wil je Heli ontvangen, dat later. Heli, 31 onderweg naar je auto. collega-vissers van Corrie hebben maar het eeg op een onwisse toekomst aanjoen dat ze uitkocht willen willen of op een andere wijze verder willen met haar een vak. Nou, als bijvoorbeeld de Waddenzee sluiten en ze zeggen ja, ga maar lekker naar de Noordzee toe, ja, dan moet ik een ander schip kopen. En dan is de vraag, wil ik dat? En het Waddenfonds is in het leven geroepen om natuurherstel te bevorderen. Kopen we ons dan gewoon uit? Is het verhaal uit? Kan ik thuis zitten? Kan ik voor de lol vissen? Kan ik een hengel pakken? Ja, was dat? Nou, willen is een groot woord. Maar dat doe ik liever. Dat ze mij op een fatsoenlijke manier uitkopen, dan dat ze mij het vissen onmogelijk maken. 4174 liter. Dat is voor 2,5 week vissen. Dus het is 25, 2600 euro. We gaan nu richting de vlierij. En we hebben nog pech, we hebben de vloed. Dus we moeten eigenlijk helemaal opstomen tot het eind van de vlierij, helemaal tot de richel toe. En dan kunnen we pas beginnen met vissen. Iedereen wil iets maar het waard. Nou, dat kan natuurlijk nooit. Je moet het waard maar gewoon geworden leren. En dan redt er mooi, hè. En die visserij, die jet gewoon in de Waddenzee. En dan ben ik bepaalde NGO's die zeiden van nou, die kanaal kan wel uit de Noordzee komen en dan kan de Waddenzee helemaal sluiten worden voor de visserij. Nou, dat is dan helst iets voort wat hij gewoon van oudsher jet. En dan maken ze alles kapot. Nee, dat was het niet. Nee. Ik kan dit gewoon niet over me heen laten gaan. Iedereen moet weten, iedereen, dat hier groot onrecht is geschied. En dat moet hersteld worden. Daar gaat het hier om.